Landgenoten van ons geliefd Suriname, nazaten van Hindoestaanse immigranten, kijkers en luisteraars. Ik groet u, namaste. Te midden van een totale lockdown in Suriname staan we stil bij een van de historische momenten in onze geschiedenis. De komst van de eerste Brits-Indische contractarbeiders naar Suriname. Op 5 juni 1873 met het zeilschip Lalaroek. Daarom herdenken wij vandaag de 148 jaar Hindoestaanse immigratie. En we eren dat door respect te betuigen aan onze voorouders. Respect voor Baba en Mai. Respect voor elke Baba en Mai in al onze families. Vooral respect voor de twee eigenschappen waar Baba en Mai symbool voor staan. Opoffering en solidariteit. Eigenschappen die tijdloos en universeel zijn. Eigenschappen die niet alleen exclusief zijn voor de Brits-Indische contractarbeiders, maar ook eigenschappen die we terugzien in onze voorouders. Dit zijn eigenschappen die vandaag nog steeds actueel zijn. Zelfs actueler dan ooit. Vandaag denk ik ook aan de voorouders van onze broeders en zusters uit Indonesië, China en Afrika. Een deel kwam hier gedwongen als slaaf. Een deel kwam onder valse beloften en een wurgcontract. En een deel kwam hier om die armoede in eigen land te ontvluchten. Onze voorouders hebben met elkaar gemeen de strijd voor vrijheid. Ze hebben zich ontworsteld aan machthebbers die hen als minderwaardig beschouwden. En alleen met hun eigen geldelijk gewin bezig waren. Onze voorouders lieten zich echter niet ontmoedigen. Ze toonden volharding, veerkracht en opofferingsgezindheid voor hun kinderen. De twee eigenschappen, opoffering en solidariteit, waar Baba en Mai symbool voor staan. Onze voorouders hebben met elkaar gemeen dat ze in diepste momenten van crisis terugkeerden naar hun innerlijke normen en waarden. Ieder vanuit de eigen cultuur of geloof. Want het maakt niet uit of je uit India, Indonesië, China, Afrika of Europa komt. Allen hadden zij geleerd vanuit hun eigen cultuur en geloof wat het verschil is tussen goed en kwaad. En of het nou ging om die slavenopstanden of de opstanden op Marienburg, de drijfsfeer was hetzelfde. Verzet tegen onrecht. Opkomen tegen het kwaad. Op cruciale momenten kozen zij voor het goede. Ook al betaalden zij soms de hoogste prijs met hun leven. Ze kozen voor het goede. In het belang van de toekomst van hun kinderen en kindskinderen. Die strijd konden ze leveren omdat er solidariteit was. Op de plantages was iedereen verbonden met elkaar. Er was solidariteit. Onze voorouders hebben keuzes gemaakt voor een beter leven voor hun gezinnen. Voor een betere toekomst voor hun kinderen. We staan nu weer voor dezelfde keuzes. We hebben net door de financieel-economische crisis en door de COVID-19-pandemie ontstaande crisis enorm moeilijk. Het herstellen daarvan is niet makkelijk en snel. Het raakt een ieder. En dat voelen wij nu met z'n allen. Samen gaan we echter dit oplossen. Want alleen met elkaar, gezamenlijk, gaan we hier doorheen kunnen komen. We moeten daardoor terug naar de basics. Terug naar onze normen en waarden. We moeten weer die solidariteit tonen die nodig is om verandering te brengen. En dat kan. Het vraagt dat we ons allemaal nationaal opstellen. We moeten geen etnische eilanden creëren in Suriname. Laten we niet terugvallen in oude etnische politiek
waar groepen tegen elkaar worden uitgespeeld. Van onze voorouders leren we dat opofferingsgezindheid onze gemeenschap kracht geeft. Dat solidariteit het mogelijk maakt om vanuit een ongelijke strijd toch de toekomst voor onze kinderen te winnen. We zijn onze voorouders dankbaar voor het erfgoed dat ze Suriname hebben nagelaten. Niet alleen het culturele erfgoed, maar ook het morele erfgoed. Voor de universele normen en waarden rond recht en onrecht en goed en kwaad. Laten we hun respecteren met een morele strijd voor een gezond en beter Suriname. De nieuwe generatie van Hindoestanen staat samen met andere bevolkingsgroepen voor dezelfde taak, namelijk de drang naar en het aangaan van uitdagingen voor een betere toekomst in Suriname. Het woord samen drukt op een eenvoudige en directe manier de betrokkenheid van ieder uit. Samen overleggen, zich samen door elkaar laten inspireren. Er is hoop voor ons geliefd Suriname, maar eerst zullen we de harmonie, liefde en broederschap onderling nog meer moeten koesteren, omdat dat de grootste kracht zal zijn die ons kan helpen om uit de vele problemen van ons land te geraken. Met de handen ineengeslagen en door vooruit te kijken, terwijl we niet moeten vergeten waar we vandaan komen. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. Awansi ope, tata kemopo, wie moest die kondreboom. Ik feliciteer alle Surinamers en ook de nazaten van de Hindoestaanse immigranten in diaspora met de herdenking van 148 jaar Hindoestaanse immigratie. Gebruikmakend van deze gelegenheid wil ik u tegelijkertijd op het hart drukken om de COVID-19 maatregelen in acht te blijven nemen. We hebben vele landgenoten, naasten, medewerkers, vrienden en familie verloren aan het coronavirus. Velen vechten nog voor hun leven en we hebben deze dodelijke pandemie nog niet overwonnen. De COVID-19-pandemie blijft een ernstig nationaal en groot wereldwijd gezondheidsprobleem. Als president en leider van ons land deel ik in het leed en verdriet van de samenleving. Daarom verzoek ik u dringend voor het bestrijden van het coronavirus om uw families te blijven beschermen door u te houden aan de COVID-19-richtlijnen. Alleen samen kunnen we het coronavirus bestrijden. En dat betekent dat niet alleen de inzet van de regering, het outbreak management team en de zorgverleners vereist is, maar vooral de inzet van de samenleving. Iedereen wil weer terug naar een normaal draaiende economie. En dat ligt binnen handbereik. Enerzijds moeten we ons aan de maatregelen houden. Mond-neusmasker, 1,5 meter afstand en continu blijven ontsmetten. Anderzijds moeten we zoveel mogelijk mensen vaccineren. En vandaag, op de herdenking van een van de historische momenten in onze geschiedenis, kunt u zich laten vaccineren. Laat dit moment niet aan u voorbij gaan, zodat we deze dag volgend jaar kunnen herdenken met muziek, toneelvoorstellingen en publieke toespraken. Ik dank u. God zegene u. Namaste.